even kijken hoor. Volgens mij, soms vergeet ik de woorden ineens. Dan heb ik toch maar voor de zekerheid achterin de... Van ver weg komt de dood. Ja, ik wacht even. Voor ik ga zingen, moet ik het even uitleggen. In Mexico. Ze gaan dus met een optocht gaan ze naar de begraafplaats. Daar gaan ze allemaal ook van die rare liedjes zingen. Mensen maken ook gedichtjes voor elkaar en versjes. Eigenlijk nou bijna zoals wij misschien een surprise maken voor een verjaardag of Sinterklaasfeest of zo, weet je wel, een soort verrassing. Nou, als verrassing maakt die tante dit liedje voor hem. En de bedoeling is dat hij dan begrijpt waar het over gaat. Dus het is een speciaal liedje voor Berto. Van ver weg komt de dood. Hij komt Berto halen. En dan neemt hij Berto bij zich op schoot. En hij vertelt hem rare verhalen. Over knekelknoop en over bordje ellepijp. Die zijn allebei een beetje lijp. Daarna gaat Berto snel naar bed. Hij valt in slaap naast een skelet. Toch maakt hij zich nog heel lang groot. En hij luistert naar die verhalen. Over knekelknoop en over bordje ellepijp. Die je bij je benen grijpt. Maar wat zegt Berto de volgende dag? Ik vond het hier toch heel erg fijn. Want nu hoef ik nooit meer bang te zijn. Want nu ken ik al die verhalen. Over knekelknoop en over bordje ellepijp. Die ik al een beetje begrijp. De dood laat Berto lachend gaan. Ik heb nu al mijn werk gedaan. En zoals ik je eerder heb beloofd, geef ik je nu mijn eigen hoofd. Ik hap in broodje knekelknoop. En weet je wie ik bij zijn chocoladebenen grijp? Het is die verrukkelijke bordje ellepijp.